Oké, en toen ging u naar Nederland, rond uw 12e. Hoe was de overschakeling voor u? Kijk, als je het over de kou hebt, dat was geen pretje. Als kind was het zo prachtig aan toen de tijd. Als er sneeuw was, dan had je van 1,5 meter. Ja. Dus je zonk helemaal in die sneeuw. Maar de kou, ik vond het leuk op scholen daar, dat vond ik heel leuk. Maar over het algemeen miste ik Suriname. Ik miste Suriname. Ik zag wel future daar in het land hoor, want dingen die er niet waren hier in Suriname. Je gaat in een land waar je bijna geen groen ziet, alleen maar huizen en noem maar op. Beton. Beton. Ja. En dat stuitte me steeds op het bord, want ik kon niet buiten spelen of ik moest in een park. En als kind wil je vrij zijn, je bent de hele dag opgesloten in een huis. Je hebt geen, hoe noem je dat? Geen zuurstof genoeg, want alles wordt potdicht, het is koud. Nee. Had u het moeilijk? Moeilijk in die zin dat ik moest gaan wennen aan het klimaat en de manier van leven in huis. Want in Suriname leven meer buiten als binnen. En dat was iets wat die omschakeling vond ik een beetje groot. En weet u ook de reden waarom uw vader besloot naar Nederland te gaan? Het moest Suriname te gaan vertegenwoordigen in het buitenland. Dat was een opdracht voor Suriname. Die heeft vrolijk uitgezonden om in alle Europese landen Suriname bekend te maken met. Het is een soort van, het was een culturele ontwikkeling. En daar moest vrolijk aan meewerken voor Pengel, ja. Maar ook terugkomen, want ik ben teruggekeerd. Ik moest de vrolijke jeugd zelf over het grootste deel was in Nederland gebleven. Maar ik mocht niet blijven van Jopie Pengel, weer niet. Dus ik was in, even goed zeggen hoor, in 1969 kwam ik weer naar Suriname, zeg ik het goed, 70. Pengel overleed toen ik aankwam, dus dat was vrij spel weer om terug te keren. Ja, want hij overleed in juni Ja. 1969. Ja. Ja. En na zijn overlijden kon ik vrij reizen en staan en gaan wat ik wilde. Maar dat biedt een speciale lobby van Pengel en die hij had voor Marlene Waal. Ja, hij had het zo erg gemaakt dat hij eigenlijk Marlene Waal een soort erfgoed van Suriname had gemaakt. Ik weet niet of dat bekend is bij jullie, maar bekend dat hij dus alle privileges kreeg ik ook van hem. Ja. Als kind besef je dat niet, maar hoe ouder je wordt denk je wel, hij heeft me belet om te gaan, maar hij heeft toch wel goede dingen voor mij gedaan. Ja. Kwam u vaak aan huis bij hem? Ik was kind van akut aan huis natuurlijk. Ja. Dus ja. Ja. En wat voor een man was hij? Ik vind Jopie Pengel echt hij was een lieve man. Een hele lieve man, een beetje met een strenge vrouwtje natuurlijk. Mijn lieve dochter Irene, ik kon heel goed met Irene opschieten. Dat waren leuke tijden voor mij. Ja, oké. En dat was uw kennismaking met de politiek gelijk eigenlijk al, hè? Ja. Want u was gewoon onderdeel van de politiek van Suriname op zo'n jonge leeftijd al. Ik ben geboren in politiek, opgetogen. Ja. Dus maar dat heeft ook voor mijn latere carrière gezorgd. Want ik weet dat we zo ver moeten gaan, want we zijn net begonnen. Ja. Maar ik ben zelf de politiek ingegaan in Nederland, zoals je weet. Ik ben raadslid geweest van de VVD. Ik ben nog in de partij, want dat is mijn favoriete partij. Ik ben liberaal. Ik heb een sociaal-liberaal gedachte, laat maar het zeggen. Dat heb ik wel, maar de liberale, dat staat me wel aan. Oké. Ja. Niet afhankelijk zijn van niemand, niet wachten op de regering om iets voor je te doen. Zelf aanpakken, daar geloof ik in. Zoals ik nu in Suriname ben, ik zie van, oh die regering doen, dan vraag ik, wat doe jij voor het land? Want als ik in Kommerwijnen woon en ik zie dat mijn straat vies wordt, of ik heb geen licht, ik heb geen kuil in de weg, dan bel ik de overheid en als ze niet kunnen, dan zeg ik mijn buren, kom, kusanti, zo mijn broek op of zo, goed dempen met elkaar tappen. Ja. Maar hier in Suriname is een gewoonte, de overheid moet het doen. En ik blijf maar zeggen, blijf niet wachten wat de overheid kan doen. Kijk wat jij voor het land kan doen. Winti Wailantipa is helaas. Dat is het, ja. Ba't jou tori tapo.